Welkom bij de Care Principles videopodcast. Vandaag is Thierry Geerts de gast in de Care Principles podcast. Thierry is CEO van Google in België en in Luxemburg. Daarnaast zetelt hij in meerdere raden van bestuur en adviseert hij de politieke wereld over digitalisering. Hij schreef het boek Homo Digitalis. Wist je trouwens dat hij ook 4 kinderen heeft en een amateuracteur is? Hallo allemaal en welkom in de Care Principles podcast. Ik heb vandaag voor jullie een heel bijzondere gast en dat is Thierry Geerts van Google, CEO Google. Dag Thierry, welkom. Hallo, dag Isabel. Jij bent niet alleen CEO van Google, je hebt ook dit boek geschreven, Homo Digitalis, voor de mensen. Kan je meekijken. En we gaan het vandaag hebben, zowel over het boek als jouw rol bij Google. Ja, prima. Maar mijn allereerste vraag is eigenlijk gewoon, hoe is het met jou? Ja, ik denk dat we zoals iedereen een moeilijk jaar achter de rug hebben gehad, maar ook een heel leerrijk jaar. We zijn digitaler dan ooit. We hebben in 5 maanden tijd 5 jaar digitalisering ingehaald. En het goede is dat een aantal dingen die ik min of meer had voorspeld, van kijk, de digitalisering helpt ons bij heel veel zaken, zijn heel zichtbaar geworden in 2020, namelijk thuiswerken kan. Het is misschien niet altijd zo leuk, maar het is heel efficiënt. Je kunt thuis leren, je kunt in contact zijn met mensen, waar dat ze ook zijn in de wereld, in 1 klik. En dat was tijdens de pandemie en nu nog altijd een zegen om als mensen met elkaar te blijven communiceren. Dus eigenlijk, ja, gezien de omstandigheden goed. Ik las jouw boek. Ik vind het een bijzonder goed geschreven, heel vlot, heel toegankelijk boek. Maar wat mij vooral opviel, en ik denk dat we dat gemeenschappelijk hebben, als ik dat mag zeggen, dat jij een optimist bent en dat jij eigenlijk altijd kijkt naar het glas dat half vol is in plaats van half leeg. En dat je vooral de opportuniteiten ziet in de tijd waarin we zitten, eerder dan alle valkuilen. Klopt dat? Wel, niet helemaal. Als ik het boek geschreven heb, is omdat ik bang ben van populisme. Dus ik denk dat die veranderingen goed zijn voor de mensheid, maar heel snel komen, dat mensen daar bang van zijn. En dat als je bang bent van iets, dat is geen goede raadgeving. En dat sommige media en politici daarvan gebruik maken om de mensen nog banger te maken, waardoor dat ze beter grip krijgen op het individu. En dus is het boek een possibilistisch boek. Namelijk, ik beschrijf wat er mogelijk is met de technologie die komt, maar met heel duidelijk de fantastische opportuniteit en de risico's die erbij horen. Met als idee van als ik mensen kan overtuigen van de vrees opzij te zetten, dan kunnen ze veel beter de risico's en de opportuniteiten gaan inschatten, risico's beheren en opportuniteiten gaan vatten. Maar het is dus iets minder optimistisch dan het zou lijken. Maar het is in ieder geval possibilistisch. Hè? Dus ik duid heel goed van, kijk wat je er allemaal mee kunt doen. En het is aan ons om te beslissen dat dan ook echt te gaan gebruiken. Ja, klopt. Ik heb ook een boek geschreven, zoals dat je weet. Ja, het staat hier. Dankjewel. Het is net uitgekomen. Het achterliggend gedachtegoed van de Care Principles is eigenlijk net dat we in turbulente jaren zitten, waarin de wereld inderdaad wel eens de verkeerde kant zou kunnen uitrollen. Populisme is één van de mogelijkheden, maar er zijn nog wel wat zaken waar we voor staan. En ik had heel erg het idee dat we niet meer kunnen afwachten totdat anderen de wereld in de goede richting duwen en dat we elk individueel een stukje verantwoordelijkheid kunnen nemen om de richting van de wereld een stukje richting positiviteit te duwen. Dat was eigenlijk mijn insteek en achterliggende gedachte van de Care Principles. Ik wil dus eigenlijk een platform voor positive change en ik wil eigenlijk de spotlight zetten op bedrijven die het goed doen en eerder naming en faming in plaats van naming en shaming gaan doen. Dat is eigenlijk de achterliggende gedachte. En vandaar dat ik jou ook uitnodigde, omdat ik vind dat Google het heel goed doet. En een aantal, jullie worden ook vaak natuurlijk in de spotlight gezet met dingen die het niet goed doen. Maar een aantal zaken lopen ook zeer goed bij Google. En ik wil het eigenlijk meteen hebben, we zullen zo meteen nog ook eventjes terugkomen op jouw boek, maar ik wil het eigenlijk meteen hebben over het feit dat, wat ik totaal niet wist, wat jij in het boek zegt, dat Google eigenlijk al heel lang CO2-neutraal is, klimaatvriendelijk is. Hoe komt dat eigenlijk? Jullie pakken daar niet zo heel erg mee uit, dacht ik. Nee, kijk, eigenlijk is Google voornamelijk een aantal ingenieurs die fantastische dingen doen. En dus
zelf communiceren we niet altijd zo goed. En ik vind dat eigenlijk goed. Een bedrijf moet ook een zekere bescheidenheid hebben, onafgezien van de size en de producten die we maken. Maar ik denk dat we er meer mee moeten naar buiten komen, net omdat het inspirerend kan zijn. We zijn klimaatneutraal sinds 2007, weliswaar met het aankopen van certificaten. Maar op dat moment hebben we ook beslist van, kijk, we willen dat zijn, maar we willen dat niet blijven met die certificaten aankopen. Dus we hebben dan een pledge gedaan om te zeggen, kijk, we geven ons 10 jaar om ook echt enkel op basis van hernieuwbare bronnen te functioneren. En met alle datacenters die we doen draaien, is dat natuurlijk een grote challenge. Maar het is ook gelukt. En dus sinds 2017 gebruiken we enkel wind en zon om alle producten van Google te doen werken. En by the way, ondertussen hebben we zelfs zodanig veel groene energie gebruikt dat we de volledige carbon print van Google sinds de start hebben gecompenseerd. En dus nu gebruiken we eigenlijk, of produceren we meer hernieuwbare energie dan we eigenlijk nodig hebben voor ons eigen gebruik. En ik denk dat dat inspirerend is, om te zeggen, kijk, als een klein KMO'tje zegt van ik ben klimaatneutraal, dan zegt iedereen van ja, dat is wel een leuk initiatief, bravo, maar daar blijft het bij. Als een bedrijf van de omvang van Google kan zeggen, maar kijk, we doen al 2 jaar, en by the way, het is super rendabel. Maar het heeft veel inspanningen gevraagd op een lang termijn, het vraagt voornamelijk visie, maar eens dat je die investering hebt gedaan, ja, de energie is dan ook gratis. Dus het is, eens dat je erdoor bent, is het super rendabel. En natuurlijk, het is bij onze principes om te zeggen, kijk, wij proberen zo goed als mogelijk deel te zijn van die maatschappij en een sustainable, maar ook inclusieve maatschappij te bouwen en te stimuleren. Dus het past helemaal. Het is heel logisch dat we dat hebben gedaan voor degenen die van binnen Google zijn. Voor de buitenwereld is dat zo van, oh tja, dat wist ik niet, of waarom zijn ze daarmee bezig? Of het meeste erge is, datacenters zijn vervuilende dingen. Nee, want ze helpen ons om dingen te dematerialiseren. Je moet geen cd's meer maken in een klein plastic doosje, maar je kunt ze digitaal gaan maken in Spotify. En Spotify draait op servers die je groen kunt maken. Dus het zijn wel degelijk oplossingen voor het klimaatprobleem. Ja. Jullie hoofdkantoor hier is in Brussel. Ja. We zitten al een hele tijd in home office. Ik wil niet te veel over de pandemie spreken, want ik wil vooruitkijken. Ik wil naar een post-corona-wereld kijken. Hoe zie jij de toekomst van werken en hoe zie jij de toekomst van het kantoor? Het is een beetje een speciale dag voor mij vandaag, want het is net een jaar geleden dat ik naar huis ben gegaan met mijn rommel uit mijn bureau en ik ben niet meer naar het kantoor geweest. Jullie waren een van de eerste die de kantoren sloten. Ja. En we zijn degene die het snelste hebben gezegd van dit gaat duren. We hebben heel snel gezegd tegen onze medewerkers, kijk, we gaan terug naar kantoor op 1 september 2021. Organiseer u zelf, koop een goede stoel, koop een bijkomend scherm als het moet. Dit gaat duren. En organiseer u zelf dat je toch met je klanten en de systemen doet functioneren. Dat lukt natuurlijk niet voor altijd. Ons datacenter in Bergen, er zijn altijd mensen die daar werken, maar die doen dat ook op een veilige manier. Maar onze visie van het kantoor is dat wel eigenlijk het kantoor terug open gaat. En je zou kunnen zeggen, maar ja, het heeft een jaar gewerkt, dus je kunt die kosten besparen. Integendeel, we hebben zelfs nog een kantoor geopend, klaar voor op het september te openen in het buitenland. Omdat we geloven dat de kantoren essentieel gaan zijn voor de bedrijfscultuur. En bedrijfscultuur is natuurlijk essentieel voor je bedrijf. Het essentiële van Google is niet de producten of de technologie of de data of zo. Nee, het heeft te maken met de ingenieurs, de mensen die daar werken en daardoor de cultuur waarin dat zij werken. Die cultuur van, ja, we willen sustainable zijn, de cultuur van innovatief te zijn en van samen te werken. En we hebben heel veel in cultuur geïnvesteerd voor de pandemie. Daardoor hebben we ook tijdens de pandemie die cultuur kunnen behouden, zelfs op afstand. Maar de vraag is, hoe lang kun je kapitaliseren op iets wat eigenlijk heel menselijk is en fysisch is bijna. Dus we gaan de kantoren terug openen, we gaan onze mensen vragen van ongeveer 3 dagen per week terug te komen werken. Dus nooit meer iedereen alle dagen. En sommigen misschien wat minder, maar over het algemeen geloven we dat 3 dagen per week zoiets is van, ja, het is goed om samen te komen. Waarom? Omdat ten eerste de bedrijfscultuur. Ten tweede, je wilt altijd je klanten connecteren en inspireren. Een nieuw prospect binnenhalen tijdens de crisis was soms bijzonder moeilijk. Bij bestaande klanten werken ging wel. Dus de klanten uitnodigen en inspireren. Zeer complexe problemen bespreken. Ja. Geen moeilijke problemen, complex. Dat wil zeggen waar dat er contradictorische belangen bij te pas komen, waar je echt de menselijke aspecten moet vragen. Dus creativiteit, samenwerking en context gaan helpen. Komt eigenlijk heel dicht bij jouw care-principes, toch voor een aantal van die.
En dat is fundamenteel menselijk en er is nood aan menselijke interactie. Of het gaat inderdaad veel vlotter om elkaar te zien. Budgetten moet je niet bespreken op kantoor, blijf je voor thuis. Technische besprekingen met klanten doe je perfect van thuis. Dus, en misschien soms beter. Hè? Dus, ik weet niet hoe dat jouw dag is, maar mijn dagen zijn voor een hoop veel efficiënter dan ze vroeger waren. Waar je met een klant in een half uur tijd iets kunt regelen, met ingenieurs heel snel kunt afstemmen rond een aantal issues. Behalve als het echt complex wordt met polariteiten, met dingen waar je zegt, kijk, ja, er is geen ideale oplossing. En in deze wereld van vandaag is het veel afwegen van pro's en contra's. En daarvoor is het wel heel nuttig van elkaar terug te zien. Ja. Ik las in een van de interviews met jou dat de meeste creatieve, innovatieve ideeën niet ontstaan bij jullie in de meetingrooms, maar aan het koffiemachine. Ja, absoluut. Hoe hebben jullie het afgelopen jaar een koffiemachine-moment gecreëerd als mensen elkaar niet zagen? Wel, we hebben er een hoop ersatz opgevonden, maar het zijn ersatz voor alle duidelijkheid. Ik heb nog altijd een koffiemoment met mijn team, maar in plaats van het spontaan aan de koffiemachine, ja, je moet het plannen en je moet een afspraak hebben. Werkt dat? Ja, in het begin is het een beetje artificieel. Ik moet zeggen, beter en beter. We beginnen te wennen aan het feit van, kijk, er is een meeting met mij waar het niet de bedoeling is van een of ander business issue of wat dan ook te bespreken. Taboe. Hè? Maar je kunt wel dingen bespreken die eventueel met de business te maken zijn, maar die een beetje raar zijn, een beetje atypisch zijn. Of dingen die gebeuren in de maatschappij, die dan super nuttig te horen zijn van elkaar. Maar daarvoor moet je natuurlijk een cultuur creëren waar dat, iedereen op die koffie komt en dat er niet de mensen zijn die dan bang zijn om te spreken op de basis. Het moet wel degelijk een koffiemoment zijn en dat hebben wij Google in die cultuur wel goed gekregen. Ook met die bedrijfscultuur van Google heeft iedereen gezegd van kijk, ik kan dat niet meer bespreken aan een koffiemachine, ik ga toch iets vinden om het te doen. En dus hebben ze heel veel meetings georganiseerd met mensen die ze normaal niet moeten zien. Zelfs heel informeel, om te zeggen, kijk, ja, ik nodig een aantal mensen van een andere afdeling om eens een half uur te chatten. Maar dat was omdat we het voordeel van de koffiemachine hadden gevonden voordien, dat ze het reflex hadden om dat te blijven doen. En dus we zijn hier geslaagd van een soort koffiediscussie te behouden met het kantoor van Brussel, maar zelfs met een aantal internationale kantoren. Maar dat is dan, ja, een beetje, je moet het forceren in plaats dat het vanzelf komt. Ja, de spontaniteit is er natuurlijk niet. En nu is het een beetje vermoeiend aan het einde van de dag. Je van een koffiemoment op kantoor ontspan je. Van het feit dat je moet nadenken hoe organiseer ik mijn koffiemoment, is het eigenlijk terugwerken en vermoeiend. Dus ik denk dat het grootste probleem is psychologische uitputting aan het einde van de dag. Maar we zijn er geslaagd van hetzelfde te doen, maar misschien niet op een voldoende menselijke en verdraagbare manier. En dus is het vermoeiend. En we hebben wereldwijde vakantiedagen opgelegd. Zoals we zeggen, zijn dat iedereen op een dag stopt. We hebben heel veel gewerkt rond hoe voelen de mensen zich, mensen laten afhaken, werkt half tijd voor een tijd. Want het is godverdomme efficiënt, hè? Maar morgen het. Ja, het is zeer vermoeiend. Hè? Ja. Het is zeer functioneel, maar het is zeer vermoeiend omdat het ontspannende en het leuke van face-to-face en van echte dingen, dat heb je niet hè, als je achter een scherm zit. Ik heb toevallig een vriend van mij, die is in de volle pandemie bij jullie beginnen werken. Okay. En ik had hem gebeld om te vragen hoe is het om voor Google te werken. Ja. En wat hij heel bijzonder vond, is dat er voor elke inspanning die gevraagd wordt, gekeken wordt naar een ontspanning. Is dat iets waar jullie zeer bewust mee bezig zijn? Ja, dat moet je doen. Kijk, we hebben nogal, hoe zou ik zeggen, high potentials bij Google die natuurlijk soms overachievers zijn, die altijd alles goed willen doen. En dus als je ze opdrachten geeft, dan gaan ze dat allemaal doen, maar ze gaan het allemaal opstapelen. Dus je moet onmiddellijk eigenlijk je mag niet schrijven van give en take, want ze worden super gelukkig van die opdrachten. Hè? Dus het is van een opdracht, iets dat je moet doen, maar dan ook zorgen dat je dat kunt compenseren. We geloven heel sterk in een life balance mix. Dus in plaats van te zeggen, ik heb een life balance, ik ga goed werken en dan volledig ontspannen, om te zeggen van nee, het kan zijn dat je nu moet stoppen, midden in de dag, omdat het nu over is, en doe dan wat je moet doen, en kom eventueel 's avonds terug, en combineren op de juiste manier. Maar zoals als je goede mayonaise wilt maken, moet je goede ingrediënten zijn. Dus je moet zorgen dat we mengen ons niet met het privéleven van onze Googlers, maar wel
er vragen over stellen. Hè. Zorg dat dat in orde is. Als er een probleem is met je kinderen, deconnecteer. Want je kunt onmogelijk een goede mix maken als je zegt van ja, ik heb een probleem met mijn kinderen, maar ik probeer toch nog te werken. Dan krijg je alleen maar stress. En uiteindelijk verpetst je het twee, hè, want je hebt nog voor je kinderen gezocht en nog echt aanwezig geweest bij Google. Dus die mix op de juiste manier gaan doen, dat de mensen zich in balans voelen, letterlijk. Maar dat is niet zo dat je dat kunt doen door te zeggen van ik wil de mensen 8 uur werken en dan volledig deconnecteren. Dat was het industrieel tijdperk. Vandaag is het zo bewust omgaan met mijn rust- en werktijden, maar te zorgen dat ik die mix op het moment waar het ten eerste mijn energie op het juiste moment komt, maar ook, het kan zijn dat je een week harder moet werken omdat er een groter probleem is, maar dan moet je ook, en als verantwoordelijk moet je ook heel duidelijk zeggen, als je nu meer inspanningen doet, ja, dan is volgende week minder. Want anders, ja, dan is het geen eerlijke deal. Terwijl heel veel bedrijfsleiders net denken vanuit een controlegevoel. Onze mensen zitten niet op kantoor, we moeten ze controleren. Ze moeten om 9 uur de computer aanschakelen, ze moeten tot 6 uur beschikbaar zijn, want dan zijn ze aan het werk. Ja. Dat is natuurlijk een beetje een... Ja, ik ben ook zo opgegroeid. Hè. Ja. Ik heb ondertussen een lange carrière in een industrieel tijdperk, waar inderdaad mensen gecontroleerd werden. Dat blijkt dat je dan eigenlijk controleert gewoon aanwezigheid. Je controleert helemaal niet hoe productief ze zijn, hoe dragen ze bij aan de winstgevendheid van uw bedrijf? Geen enkel idee. Dus het is een volledig foute perceptie. Het is eigenlijk, ik noem dat oud macho industrieel denken. Hè. Nee, wrijf goede mensen aan. Hè. Zorg dat ze een inspirerende missie hebben. En geef ze dan taken die het zin hebben. Ja. En dan is er geen enkel probleem. Dan hoef je geen enkel controle. Eigenlijk moet je dan controleren of ze niet te veel werken. Want ja, ze zijn gemotiveerd. Ze willen iets leuks doen. Ze zijn met leuke collega's. Ja, ik moet regelmatig aan mensen zeggen, kijk, ja, nu ga ik er echt mee stoppen. Omdat, en ik heb hetzelfde probleem met mezelf, ik vind het super inspirerend, een fantastisch bedrijf, we hebben echt impact, we helpen de mensen dagelijks met van alles en nog wat, met vertalen, met hun lessen te doen. Ja, dan wil je natuurlijk nog meer geven. En dan heeft iemand mij gezegd van, ja, maar jij hebt het gemakkelijk, want jij werkt voor Google en dat is fantastisch. Maar ja, ik heb maar een bedrijf van dit of van hetgeen, dat gaat niet werken. Wel, ik heb voor Google een training gedaan in Istanbul. En we zijn in een soort studiereis naar een bedrijf gegaan die wc-potten maakt. Ja? Niet onmiddellijk de meest inspirerende, dat je dat tegen je vrienden zegt. Van, alle mensen die we daar gezien hebben, waren allemaal overtuigd van de beste wc-pot te maken van de wereld. Ik kan hem zeker de drive, de energie, de motivatie, hoe dat ze erover praten, heeft mij voor eeuwig altijd laten zeggen van kijk, wat ook uw bedrijfsproduct is, wat ook uw merk is, je kunt uw medewerkers inspireren. Behalve misschien als je wapens maakt of zo van die zaken. Maar vanaf het moment dat je een maatschappelijk positief product maakt, dat het nu margarine is of wc-papier, ja, die zijn nuttig voor de mensen. Hè. Hoe maak je dan dat je je bedrijfsverhaal inspirerend maakt? Hoe zorg je dat je merk ook iets is waar je zegt van kijk, ik breng die energie tot bij mijn klanten. Maar dus er is geen excuus om dat niet te doen. Er is geen excuus om geen inspirerende bedrijfsvisie te hebben. Zorg dat je inclusief bent. Zorg dat je werkt aan sustainability. En dan, als je een sector hebt die nogal bevuilend is en je zorgt dat je meer sustainable bent dan de anderen, dan ga je betere medewerkers aantrekken. Ja? Je gaat ten eerste iets goed doen voor de natuur en de maatschappij, maar je gaat ook zorgen dat je betere medewerkers aantrekt, waardoor dat je uiteindelijk meer rentabiliteit gaat krijgen. Natuurlijk, het is niet zo van ik doe iets en ik maak winst. Ik ga een aantal goede beslissingen nemen, waardoor dat op termijn ik eigenlijk een winstgevender bedrijf zijn. En daarvoor moet je naar Google kijken. We hadden zelfs geen businessplan om te starten. En ja, we doen soms een aantal gekke dingen die fortuinen kosten. Maar omdat het de juiste dingen zijn, vinden we een termijn om het rendabel te maken. En uiteindelijk zijn we dan weer winstgevender dan anderen. Maar zeker in het begin dat ik begon te werken bij Google, zoiets van, dat is toch te gek, dat is niet rendabel, dat gaan we toch niet doen. De medewerkers zo verwennen, ja, dat kost een fortuin. Ja, maar dan ze geven het je dubbel en dik terug. En dat moet in balans blijven. Ja. Was dat heel erg een Amerikaanse visie die jullie vertaald hebben dan op de Europese markt? Of hebben jullie zelf vanuit het Belgisch management daar zelf ook een stukje kunnen aan meebouwen? Want een interne cultuur is heel belangrijk. Ja. En ik persoonlijk vind heel erg dat de interne cultuur
valt of staat bij de CEO en het managementteam. Want if you guys don't walk the talk, dan kan er van alles op papier staan dat zeer mooi is, maar jullie moeten het toch wel uitstralen. Hebben jullie daar zelf een beetje de eigen hand in gehad? Of? Ja, ten eerste zeggen dat het zeker geen Amerikaanse cultuur is. Ik heb jaren gewerkt voor Amerikaanse bedrijven, bottom line guys. Het enige wat dat telde. Het is misschien een Silicon Valley cultuur, maar het is toch eerder een wereldcultuur. Het is misschien homo-digitalis qua bedrijfscultuur. We hebben veel meer, producten worden ontwikkeld heel overal in de wereld en het is die wereldcultuur die gewonnen wordt. Google-cultuur wordt zo bedacht dat het geen keurslijf is. En wat we dus doen in België, is die dingen juist interpreteren, maar die ook in de context van België te gaan brengen. Ja? En je gaat, stel dat je het kantoor van Google in Berlijn gaat binnenstappen, dan gaat je merken dat je bij Google bent. En ik denk dat dat ook goed is. Maar je gaat ook merken dat je in Duitsland bent. Ja? Okay. Aan verschillende dingen. Aan ten eerste de bedrijfscultuur van het kantoor, die verschillend is van de bedrijfscultuur in Brussel. De bureaus zijn ook zo ingericht dat het geen standaard kantoren zijn die we uitrollen. En je zou een geweldig kantoor kunnen bedenken in de Verenigde Staten en dan uitrollen overal. Het is met Belgische architecten, trouwens het Puur Architecten Antwerps bureau hier ontwikkeld, zodat je letterlijk de Belgische cultuur, maar ook Belgische elementen inbrengt, van namen van vergaderzalen of zo. Maar dus het kantoor functioneert ook à la Belge en niet standaard Amerikaanse, wat dat ook kan functioneren. En ook daar ben ik altijd verrast van de budgetten die ik krijg om zo'n Belgisch kantoor te bouwen. Dus ze zeggen, het is veel goedkoper van overal hetzelfde te gaan zetten. En ja, ik heb daar een heel sterke poot op gezet om dat Belgisch te krijgen. Bijvoorbeeld, ik spreek de mensen op aan als ze naar Engels switchen, tussen Franstalig en Nederlandstalig in België. Ja? Het is natuurlijk super makkelijk, je werkt in een Amerikaans bedrijf. De Franstaligen en de Nederlandstaligen in België begrijpen zich niet altijd zo goed. Dus het is eenvoudig om overal naar het Engels te switchen. Maar het is zo dom, want als je zegt, spreekt iedereen uw taal, dus de Franstalige gaat Frans spreken en krijgt een antwoord in het Nederlands, dat werkt heel goed. Mensen begrijpen elkaar perfect. Maar dan kreeg je natuurlijk die Belgische cultuur om te zeggen, kijk, wij kunnen ook Belgische klanten in de twee talen gaan aanspreken. Als je niet oplet, in een jaar tijd spreek je enkel Engels. En als een klant belt, ga ook over naar het Engels. Met als resultaat dat je eigenlijk de cultuur van het land verliest. Er zijn een aantal kleine trucjes en uiteindelijk, mensen zijn er blij om, want ze hebben wel een inspanning moeten doen. Maar uiteindelijk komen ze terug buiten bij Google en ze zijn drietalig. En daar kunnen ze mee of ergens anders aan de slag. Of ze kunnen daarmee ook bij Google internationaal makkelijker mee aan de slag. Ja, leuk om te horen. Ik wil eventjes de link maken tussen jouw boek en mijn boek. Ja. De Care Principles, Algemene Generieke Insight, hebben we het al over gehad. Zorgdragen voor iets of iemand. Starten intern, bij jouw eigen mensen hebben we het over gehad. Maar natuurlijk ook je klanten, je communities en de wereld. Dat is een beetje de opbouw van het principe die erachter zit. Maar binnen het woordje care zitten er ook 4 shiften in de manier dat je business doet, die eigenlijk anders kunnen. De C staat voor collaboration. De A staat voor agility, snelheid en wendbaarheid. De R, reliability, dus hoe betrouwbaar ben je als organisatie, als merk. En de E staat voor empathy. En ik denk dat ik in jouw boek gelezen heb, een grappig stukje over collaboration, waarin dat je zei dat je op een of andere reis was met jullie kinderen, allemaal bedrijfsleiders met kinderen, in een escape room, en dat volwassenen, bedrijfsleiders toch niet zo goed konden samenwerken. Ja. Het grootste beschamend moment eigenlijk van mijn laatste jaren. En ik heb het dan toch willen beschrijven in het boek, omdat het zo leerrijk was. En een aantal die ook aanwezig waren van de bedrijfsleider hebben mij al gecontacteerd om te zeggen, ik moest dat echt vertellen. Dus je moet die beelden zetten mij. Het is een reis in Silicon Valley, georganiseerd door Peter Hinze. Maar met het idee van, wij gaan altijd naar de Valley, maar onze kinderen horen daarvan spreken, maar ze zien het nooit. Dus we nemen een week vakantie en we doen het gewoon eigenlijk half privé, maar wel met, ik denk dat we met 15, 17 bedrijfsleiders waren, met 15, 17 van hun kinderen, laten we zeggen 17 jaar oud gemiddeld, zoiets. En dus we bezoeken de Valley, dat gaat heel goed. Super interessant, want die kinderen die stellen andere vragen. Hè. Dus het was op zich heel leerrijk de hele week. En dan doen we, om iets fun te doen, gaan we naar een escape room.
En we beslissen van, we gaan 2 groepen maken, namelijk de bedrijfsleiders en dan de kinderen apart. En ja, wij, oude grijze heer met veel ervaring, wow, er waren ook dames bij, hoor, maar in ieder geval, ik speel het nog nu even extreem. We laten die kinderen eerst gaan en dan zien we tonen wel wat wij kunnen. Dus die kinderen gaan die escape room in. Na een half uur, max 3 kwartier, huppelen die daar buiten, geen enkel probleem. En dan komt de tour van de bedrijfsleider. Met heel veel show stappen we daar binnen om te zeggen van wij gaan het in minder tijd doen dan onze kinderen. Een uur later hebben ze ons moeten uithalen. We raakten er nooit. We waren nergens. We waren echt nergens. No clue. En het gigantische verschil is, die kinderen die zitten dus in die gesloten ruimte, die praten met elkaar. Die bespreken van alles. Hè. Die zitten aan iets te werken en zeggen, tja, ik vind dat en zo soort zaken. Wat toen een oude macho bedrijfsleider, ik weet het. Ik moet het weten. Daarvoor ben ik ook in mijn positie. En het kan niet moeilijk zijn, want ik heb de nodige neuronen. En dus we zaten allemaal apart aan een van de puzzels van delen van de stuk om het probleem op te lossen. En dat werkte niet. Maar natuurlijk, die escape rooms zijn goed bedacht, waardoor je inderdaad een aantal dingen moet gaan combineren. En dat niemand intelligent genoeg om die clues op te lossen. Ze zijn bijzonder moeilijk, ze hebben het heel goed verstopt. Nu, de wereld van vandaag is complex. Het heeft te maken met verschillende principes. En dus de bedrijfsleider van vandaag is niet degene die weet, dat was het industriële principe, is degene die weet dat hij niet weet. En door het feit dat ik nu bij Google eigenlijk zeg van ik weet het niet, en dan niet zo slim ben om te vragen aan de mensen rondom mij, jong of minder oud, van hoe gaan we dat oplossen, dan word je zoveel slimmer. Hè? En dat is de rijkdom. Nu, hoewel dat ik het eigenlijk wist van Google, dat samenwerking zo belangrijk is en dat ideeën komen van alle niveaus van de layers van het bedrijf, moest ik toch zelf ook tegen die betonnen muur knallen in Silicon Valley. En ja, je bent echt niet fier als je eruit komt. Die kinderen waren plat van het lachen, want er zat de camera ook. Hè, dus je kon observeren wat er gebeurde. En dus, wat het ook leert, is van, wees niet verlegen van wanneer je faalt, want dan leer je eigenlijk het meeste. Hè. Maar je moet dan ook durven die leerprocessen te delen. Dat doen we niet echt. Hè. Als je in een normaal bedrijf faalt, dan verstop je je stommiteit. Bij Google was er eens een ingenieur die een nieuwe test had uitgevoerd op Google Search en die het hele systeem heeft geblokkeerd. Weliswaar een paar milliseconden, dus niemand heeft het gemerkt, maar heeft wel gezorgd dat het hele ding om zeep is geholpen. In een normaal bedrijf zet je die mensen buiten. Hij is op het podium gezet van het hele bedrijf om te zeggen, wat hij gedaan is, heeft geniaal, want hij heeft wel een sommiteit gedaan, maar heeft ze kunnen terugzetten. En onze procedures vandaag zijn nog altijd geïnspireerd door dat ene feit. Als er dingen getest worden, moet je ook klaar zijn voor je fallback-procedure, om terug te gaan naar het oude. Maar er is zoveel geleerd van iemand die in een normaal bedrijf buiten zit. Om te zeggen, kijk, jij zit te prutsen, raus. En die bedrijfscultuur eerst echt bij Google, waar je mocht fouten maken. Natuurlijk, maar als je ze verstopt, dan is het een probleem. Ja, je verstopt die fouten niet, komt ermee af. En mensen komen ook bij Google veel sneller bij mij om te zeggen van, er gaat een probleem zijn. Ik voel dat is niet goed. Wat ik in mijn vorig leven eerst zou hebben geprobeerd om het zelf op te lossen voordat ik er zou mee gaan spreken. En dus creëer die cultuur van openheid, van te bespreken wat er aan de hand is. Zeker als het begint zaken zijn die eventueel een cultuur- of reputatierisico geven naar de buitenwereld toe. Hoeveel bedrijven zijn te laat gereageerd over crisissen van benzine in Perrier tot en met recente voorvallen, dat er gebeurt iets fout en je wacht te lang om toe te geven dat er een fout was en daarop in te spelen. Maar je moet je dan kunnen heel kwetsbaar opstellen. En kwetsbaarheid is iets wat bij heel veel zakenmensen niet in hun DNA zit, zal ik maar zeggen. Het wordt ook niet geleerd. Hè? Nee. Het wordt eerder afgeleerd om je kwetsbaar op te stellen. Terwijl dat mij dat een fundamenteel onderdeel lijkt om te kunnen durven fouten maken en durven fouten toegeven. Hoe leer je dat en hoe geef je als bedrijfsleider, hoe geef je die cues aan jouw mensen dat kan en dat mag? Ja. En zoals je zelf zei, je bent zelf gebeld door bedrijfsleider van waarom vertel je dit nu? Ja.
Nu, ik ga hier niet de grote Jan uithangen. Het is voor mij nog altijd moeilijk. Hè? Dus ja, ik ben opgevoed in die industriële wereld. Ik heb op school gezeten waar dat ze mijn creativiteit voor een deel hebben afgenomen. Waar dat ook op schoolmode niet toegeven dat je stomiteit hebt gedaan. Dus ik heb daar nog altijd moeilijk mee. Dus het eerste is toegeven dat het moeilijk is. Het tweede, daar proberen dan mee om te gaan met die moeilijkheid. En naar de voordelen van... Eens dat je de voordelen van plukt, dan zeg je, dat was een goed idee, dan ga ik dat blijven doen. Dus ik kan u het alleen maar meegeven om te zeggen, ja, probeer het uit, experimenteer daarmee. Maar het is ook normaal dat het moeilijk is. En dus we moeten de cultuur ook van onze maatschappij en onze opleidingen veranderen. Hè. Ik spreek van levenslang leren en jij ook. Maar het is niet enkel kennis opdragen. Het is ook leren over de nieuwe culturen, over samenwerken, over complexiteit, complexe problemen aanpakken. Cinefin, de mechaniek, framework, als je dat moest kennen. En ook leren falen en open zijn op falen. Dat zijn allemaal dingen die je nu moet opnieuw leren. Beschrijf in mijn boek dat we ten eerste de vierde industriële revolutie meemaken, wat dat op zich vraagt dat je totaal andere paradigma's gebruikt om te managen, om merken te bouwen, om businessmodellen te bouwen. Maar we zijn ook in de derde culturele revolutie, dus dat maakt dat we... Die communicatie is een derde industriële revolutie, dat al die medewerkers met elkaar communiceren op sociale media. Ja, vroeger kon je als bedrijfsleider communicatie in je bedrijf strikt gaan organiseren. Je geeft een verhaal en dan maak je een bedrijfsbrochure en die deel je dan uit en dan weet iedereen het. Maar nu, je zegt iemand iets tegen iemand anders en voor hetzelfde geld weet heel het bedrijf het voordat je het weet. Omdat 4 miljard mensen zijn met elkaar in permanent contact. Dus ook uw medewerkers, ook uw klanten. En we hebben soms het probleem trouwens bij Google dat internetcommunicatie zomaar naar de buitenwereld vloept. Maar ja, dat is de realiteit van vandaag. Dus train uzelf. En hoe hoog dat je ook bent. Ik volg wekelijks bijkomende opleidingen, of dat ik zelf leer of niet. Maar ik ben inderdaad naar Istanbul, naar dat soort trainingen gegaan, waar dat de culturele trainingen zijn. Dus ik ben in Istanbul geweest en in Hongkong voor culturele trainingen. Om de cultuur van verschillende werelddelen te leren kennen, die echt te gaan observeren in een bedrijfstraining, waardoor dat je ook in België beter kunt omgaan met die verschillen in cultuur en die diversiteit. Diversiteit en inclusie, gendergelijkheid zijn allemaal belangrijke aspecten. Je weet dat ik de president ben van de Female Association of Marketing. Hè, zo zijn we hier samen, in de fauteuil geraakt. Samengekomen, absoluut. Ja. De Silicon Valley heeft niet de beste reputatie op vlak van inclusie en gendergelijkheid. Hoe kijk jij daarnaar en wat probeert Google België daaraan te doen? Het staat beschreven in het boek hoe dat komt. Kijk, mensen die een bedrijf oprichten, meestal is dat wanneer doe je dat op school? Hè? Dus je hebt een maat en bijvoorbeeld Larry Page, die leert op het UNIF Sergey Brin kennen. En dat zijn 2 nerds. En dus die starten zelf hun bedrijf op. Hè? Wie werven die aan? Ja, terug zo'n bende nerds natuurlijk. En dus in het begin werkt dat perfect. En dat is ook zo, want ja, je gaat dag en nacht werken op een start-up. Dus dan ben je met de mensen waar je makkelijk goed overeenkomt. Je denkt daar niet over na. Na een zeker moment moet je toch beseffen dat je daarmee niet de juiste beslissingen neemt. Namelijk als een bende white male ingenieurs dingen ontwikkelen en beslissingen nemen, ja, die nemen beslissingen in functie van hun eigen perceptie, namelijk diezelfde wereld. Heel snel is Google heel sterk gediversifieerd. En Google is verkeerd in de pers gekomen, denk ik, op een aantal van die vlakken. Want de efforts die Google, ik ben er nu al 10 jaar, wat Google allemaal doet om wel die gediversifieerde maatschappij te zijn en rekening houdt met een gediversifieerd bedrijf met een gediversifieerde wereld. Je kunt eigenlijk niet... Kijk, we maken producten voor 1 miljard mensen. We willen die laten maken door een populatie aan ingenieurs die representatief is voor de buitenwereld. Dat is de enige manier om op de juiste manier die producten te gaan maken. We zijn er al veel beter in. Algemeen gezien geraken we aan ongeveer 50-50 man-vrouw bijvoorbeeld en diversiteit. Maar het is bijzonder moeilijk om een aantal categorieën mensen te vinden. Bijvoorbeeld die high-level ingenieurs die we zoeken, daar vinden we wel een grote diversiteit aan origine. Veel Indiërs, Chinezen, Amerikanen, Belgen, by the way, een aantal top-Belgen die ook voor ons werken in Silicon Valley. Maar
je vindt zeer moeilijk vrouwen die dat sector gekozen is. En dat is een probleem. Dat willen we echt gaan veranderen. Dus investeren we ook in heel vroeg stadium. Ook nu we stemopleidingen stimuleren voor vrouwen en zo. Dat beschrijf ik ook wel in mijn boek. En ik denk dat we proberen dat overal te gaan doen. De universiteit moet overal in zitten. Die moet dus ook in België zijn. Die moet overal zijn. En ik stimuleer permanent vrouwen en meisjes om ten eerste meer stemvakken te doen, maar ook ambitieuzer te zijn. En durven solliciteren voor een job, durven voor een promotie vragen. We hebben een fantastisch programma genoemd I Am Remarkable, een programma van Google. Ken ik, ja. Die begonnen is bij Google. Kijk, ik heb het letterlijk gemerkt, als je cv's binnenkrijgt, dan wat gebeurt er? Een man die kijkt naar een jobdescriptie en die zegt van, wow, ik kan 60% van die... dus ze vragen 3 talen, maar ik ken er 2. Ik ga toch solliciteren. Ongeveer 60%. Bij vrouwen is dat boven de 100%. Dus dat wil zeggen, als we 3 talen vragen, dan zullen ze zeggen, ja, ik ga solliciteren vanaf het moment dat ik 3 talen ken en nog een andere taal, min of meer. Nu, dat maakt dat mannen dus sneller op opportuniteiten springen, waardoor dat ze die ervaring krijgen van die job, waardoor dat ze weer sneller vooruit gaan. Dus wat moet je doen? Letterlijk, vrouwen en mannen anders evalueren als je dat soort dingen doet. Bij een promotie gaan de mannen allemaal voor een promotie vragen. Ja? En de vrouwen die dezelfde promotie verdienen, gaan die niet vragen. Dus je moet letterlijk gaan kijken van, welke vrouwen ga ik wel promoveren. En daar zijn we heel attent op. Als we een job openstellen bij Google, hoe gaan we aan vrouwen zeggen van, je moet ook solliciteren. De mannen die gaan vanzelf solliciteren. Het is een beetje cliché. Je moet zo'n aantal introverte mannen ook gaan halen. Ja. Want het is een beetje simplistisch om te zeggen, ons probleem in de maatschappij is de vrouwen en de mannen. Nee, het is de introverte tegenover de extraverte, de verschillende religies, de verschillende culturen. Nu, je moet bewust zijn als mens dat je daar nooit perfect in kunt zijn, maar je moet heel bewust zijn dat je biases hebt, dat die verschillen bestaan in de maatschappij, door culturele geschiedenis en dat je dat moet corrigeren. Ik voel mezelf niet racistisch, zelfs heel niet racistisch, maar ik was niet voldoende ambassadeur om het te corrigeren. Namelijk, het is niet voldoende om gewoon niet racistisch te zijn. Je moet zeggen, maar kijk, nee, er is racisme in die maatschappij, wat ik er tegen doe. Ik ben niet biased naar man en vrouw, ik heb letterlijk de test gedaan en ik ben op een perfect centrum gekomen. Waarschijnlijk omdat ik onder andere 3 meisjes heb thuis. Maar dat is niet voldoende. Je moet actief gaan meewerken aan het corrigeren van die dingen. En als je dat begint te doen, is het een boeiend traject. Want je ontmoet meer talent, je ziet meer mogelijkheden, je ziet mensen openbloeien. Dus het is even in het begin aandacht gaan besteden. En het traject nadien is gewoon rijker. Ja, klopt, absoluut. Maar we zitten daar echt nog in een leerproces. En ik denk, beseffen dat we daar nog een heel lange weg af te leggen hebben, is denk ik de juiste manier om ermee om te gaan. Maar dat besef is duidelijk bij jou er al, dus dat is mooi om te zien. Ik wil eventjes terug inpikken op jouw boek, maar ook eventjes op jou persoonlijk. Je bent CEO, je hebt al 2 boeken geschreven, je hebt 4 kinderen. Je leert heel graag nieuwe dingen bij. Hoe doe je dat allemaal, Thierry? Heb je meer dan 24 uur in een dag of hoe doe je dat? Mijn familie zou zeggen van, hij is workaholic, hij is altijd bezig en zo. Ik denk dat het gewoon te maken heeft met dat ik altijd gewerkt heb op dingen waar ik passie voor heb. Ik heb passie voor mijn job, dus doe ik dat heel graag. Dan ga je sneller leren. En dan is het ook geen moeite om iets bij te leren. Als ik 's avonds iets moet bijleren of zo, voor mijn part is dat, ik doe dat liever dan naar BTM te kijken. Ja, kijk, maar als je gepassioneerd bent voor voetbal, is dat ook goed. Je moet kiezen waar je passie in zit. En ten tweede, tijd kun je maken. Ja, als je kijkt naar een dag, hoeveel dingen die je doet die eigenlijk niet zo belangrijk zijn. Toen ik mijn eerste boek schreef, ten eerste, ik wou geen boek schrijven om te beginnen, maar ik wou wel België bewust maken van de opportuniteiten van digitalisering. En op een gegeven moment zei iemand van, ja, dan moet je een boek schrijven. Hè. Want ja, iedere avond een conferentie gaan brengen en dan 60 ondernemers zien, dat is niet voldoende. Dus om een hefboom te hebben, zei iemand dat je moet een boek gaan maken. Ja, ik heb geen tijd om een boek te maken. Wat blijkt? Maar jawel, want ja, dan gaat je een hoop dingen efficiënter gaan organiseren. De tijd die ik dan te veel werkte voor Google voordien, iets strikker bekeken, gewoon meer dan mijn uren doen, maar toch daarop waken. En dan
vallen een aantal onnuttige dingen, tijdsverlies weg. Maar voornamelijk minder tijd voor tv bijvoorbeeld. En dan blijkt dat dat eigenlijk puur te verloren tijd was. En dat het veel boeiender is van een boek te gaan maken. Maar natuurlijk, als je een boek schrijft over iets wat je niet interesseert en je moet iedere avond eraan werken, wow, dan is het echt een probleem. En het is ook een kwestie van je energie te beheren. Een boek is 9 maanden zware inspanning. Maar ja, dat doe je ook niet dag en nacht iedere keer opnieuw. Hè. Dus nu heb ik het nu opnieuw gedaan. Maar ik had tijd vrijgekregen door de pandemie. Dus ik heb tijd die ik vrijgekregen heb door efficiëntiewinsten van videoconferencing, heb ik ook in een boek gestoken. Ook meer om met mijn naasten en iets langer te slapen, maar ook om het boek te schrijven. Dus mensen die zeggen, kijk, er bestaat ook een managementprincipe. Als je bedrijfsleider, je hebt iets en het moet echt gebeuren. Ja? Dan geef je dat aan iemand die al veel te veel werk heeft. Waarom? Want dat is iemand die gewoon efficiënt is, al heel veel trekt en het oplossen. Een van de redenen trouwens waarom dat vrouwen bijzonder efficiënt zijn in het bedrijfsleven. Jullie combineren gewoon veel, je bent gewoon van verschillende taken op u te nemen en dus die taak die wordt ook gedaan. Je mag dat ook niet misbruiken, want uiteindelijk gaat je iemand helemaal laten ondersneeuwen. Maar mensen die weinig werk hebben en die eigenlijk relaxed zijn, zeggen van, dit moet absoluut gebeuren, ik ga het dan ingeven. Dat is intuïtief het juiste om te doen, maar zo is het niet. Dus ik ben zeker dat wat je wil doen, als iemand zegt van, kijk, ik wil meer gaan sporten, ik wil een boek schrijven, ik wil een reis gaan doen, doe dat. Ja? En je zult zien dat je je leven gewoon anders gaat organiseren. En door het feit dat je je passie kunt realiseren, krijg je een boost aan energie. En op het moment dat je eigenlijk normaal s'avonds in je zetel ploft en niets meer doet, krijg je nieuwe energie om dat te gaan doen en je bent eraan bezig. En kijk, ik heb het ook, sommige avonden dat ik zeg van, waarom heb ik nu die podcast aanvaard om over keer te gaan spreken? En op het moment dat je moet vertrekken, zeg je van, dat ga ik echt nooit meer doen. Je gaat er naartoe, je begint erover, je begint over je passie. En ik ga hier buiten stappen met meer energie. En ik ga dankzij dat op het avondeten waarschijnlijk een beetje moe zijn, maar met een smile en energie aan tafel zitten. Anders had ik misschien om 4 uur gestopt en ja, dan was ik ondertussen een wrak, want ja, dan ben je moe en dan doe je niets meer. Ja. Dus ja, energie is niet iets... Je hebt geen beperkte dosis energie gekregen van een of ander, ik weet niet wat. Nee, het is iets wat je groter kunt maken door de passie. Ja. Je zei in het begin van de podcast, ik weet zelfs niet als we toen al aan het draaien waren, dat je een zeer rationeel iemand bent. Ik voel toch ook heel veel emotie en heel veel passie. Dus dat is waarschijnlijk allemaal bij jou heel mooi in balans. Dus dat is wel leuk om te zien. Thierry, ik denk dat ik stilletjes aan naar het einde aan het evolueren ben, maar wat ik nog eventjes wil vragen. Dit is jouw tweede boek over de geconnecteerde wereld, de 4e industriële revolutie, de digitalisering, hoe we met z'n allen nu wereldwijd verbonden zijn met elkaar, wat dat de opportuniteiten daarin zijn. Wat is voor jou de next step daarin? Ga jij nog een boek schrijven? Hoe zie jij die toekomst? Kijk, bij dit eerste boek heb ik 200 conferenties gegeven om de content, het verhaal eigenlijk te kunnen brengen naar voldoende mensen. Dus dit is maar het begin van een verhaal. Eigenlijk, op het moment dat je een boek maakt, is eigenlijk een researchwerk om diep te kunnen gaan, om nadien met kennis van zaken dit gesprek zoals nu te kunnen gaan voeren. Want anders is het allemaal bla bla. En met een boek te schrijven moet je eigenlijk, en ik denk dat je voor jouw boek ook gedaan hebt, namelijk je moet je verdiepen, waardoor je een expert wordt in je eigen vakgebied, waardoor je het dan met meer kennis van zaken kunt gaan vertellen. Ik hoop echt dat ik geen derde moet schrijven. Want eens te meer, ik wil geen auteur zijn. Ik hoop dat we aan de hand van dit boek heel veel interessante gesprekken kunnen gaan inzetten. Met bedrijfsleiders, met ONG's, met politici, van studenten tot wat dan ook. En dat kan lang gaan duren, want die gesprekken zijn natuurlijk boeiend. En de materie is eindeloos. De transformatie wat de maatschappij nu doorgaat, daar zal ik sowieso tot aan mijn laatste dag mee bezig zijn, dat weet ik zeker. En er komen altijd nieuwe dingen bij. Hè. Het vorige boek was voornamelijk mobile computing en zo. We zijn nu aan de volgende stap van ambient computing. Maar voornamelijk heb ik een boek willen maken over de menselijke aspecten. Het eerste boek is meer
een handleiding van wat kan ik doen met digitalisering. Ja, mobiliteit, shopping, betalen, dat soort zaken. Hè. En dat is nog altijd van pas, maar het is meer een handleiding. Dit is de impact op mensen en maatschappij. Ik neem het ook, de stelling van het boek is, digitalisering gaat ons menselijker maken. En dat is niet wat je hoort in de buitenwereld. De mensen zeggen van, ja, al die technologie, bla bla. Dit maakt ons menselijker. Absoluut meer menselijk. We hebben meer tijd voor elkaar, want we kunnen een aantal dingen efficiënter gaan maken. We hebben toegang tot informatie. Wat maakt ons meer menselijk dan kennis? En we kunnen met veel meer mensen in contact zijn. Wat maakt ons meer mensen dan onze menselijke contacten? Of we elkaar zien of niet, is eigenlijk niet de essentie. Is hoe ben je in contact? En ik denk dat de combinatie van de twee, namelijk de handleiding, wat gaan we er allemaal mee doen, en wat is de impact op mensen en maatschappij, met dat kan ik best nog de komende 30 jaar aan de slag, denk ik. En ik hoop dat door ik heb in ieder geval het positieve visie, dat België tegen dan toch wel meer op de boot zal zijn, waardoor er minder nood is aan dat soort ergens kreet van iemand om te zeggen van hey, dit is belangrijker dan je denkt, dit is je hoofdprioriteit. Het is niet zo van een bedrijfsleider die zegt van, ik ga een Chief Digital Officer aanwerven, dan heb ik iets gedaan. Nee, je moet het zelf, die transformatie moet je zelf begeleiden. En hopelijk is dan ook geen nood meer aan dat soort boeken te schrijven. En dan ga ik geen boek schrijven over iets anders, want dat is nooit mijn ambitie geweest. Ik durf er toch geen goud op inzetten dat dat niet zo is. Daar heb je waarschijnlijk ook gelijk in. Maar Thierry, eventjes om af te sluiten. We hebben het uiteindelijk niet zo heel veel over de Care Principles gehad, maar ik vind dat helemaal niet erg, want de gasten die ik uitnodig is net om hun aan het woord te laten. En de verhalen die jij verteld hebt zijn van belang. En uiteindelijk kan ik ze altijd wel ergens linken aan de Care Principles. Je hebt mijn boek gelezen, maar ik heb jouw boek nog niet kunnen lezen. Klopt, dus ik had er heel veel graag meer over gesproken, maar ik heb een deel van de puzzel heb ik niet. Nee, hij is net echt vers van de pers. En ik ga hem zo meteen natuurlijk aan jou geven. Maar in alle podcasts, er zijn er nu 10, het eerste seizoen zijn 10 afleveringen, vraag ik eigenlijk aan de persoon die hier zit van wat kunnen mensen nu leren van jouw bedrijf? Wat kunnen de luisteraars en de kijkers thuis? Wat kan iedereen van Google overnemen? Heb je adviezen, heb je tips en tricks die je zegt van kijk, eigenlijk maakt het niet uit, je hoeft niet Google te zijn om dit of dat te doen. Wat zou je dan willen meegeven? Ten eerste, belangrijkste is het laatste. Je hoeft helemaal niet Google te zijn om je minstens te laten inspireren door wat Google doet. Waarom? Omdat Google net geboren is in die digitale transitie. Dus dat maakt het gewoon inspirerend en interessant. Je moet niet alles goed van vinden. Je moet het ook niet allemaal zomaar toepassen. Je moet je eigen mayonaise maken op basis. Maar het is een inspiratiebron. Ik kan je verzekeren dat toch wel nuttig zijn. Misschien 3 elementen. Ten eerste, om succesvol te zijn vandaag moet je een digitaal bedrijf zijn. Zelfs als je erfjes verkoopt, je moet een digitaal bedrijf zijn. Het heeft getoond dat we ten eerste daardoor succesvol zijn, maar ook beter door pandemies geraken door het feit dat we gewoon digitaal zijn. Het tweede element is, je moet mee zijn met die verschillende golven aan transformaties. Dus bij wijze van spreken moest je een aantal jaar geleden natuurlijk naar mobile computing doen en zien wat je daarmee met je bedrijf kunt gaan doen. Verdiep je nu in artificiële intelligentie en in ambient computing. Het feit dat de smartphone terug gaat verdwijnen, maar alle objecten rondom ons gaan geconnecteerd worden, dat heeft effect op iedereen, ieder bedrijf. Maar je moet natuurlijk gaan zeggen, kijk, wat doe ik als bedrijf daarmee? Niet exact hetzelfde dan Google, maar wel, Google was eerst een laptopcomputingbedrijf en we hebben beslist om een mobile first company te worden op het moment dat we maar 4% omzet hadden op die smartphone. En we hebben in 2016 gezegd van we gaan inzetten op AI. Dus misschien was 2016 wat te vroeg voor de Belgische bedrijven, maar op het moment dat Google zegt van we are an AI first company, kun je bijna zeker zijn dat de wereld inderdaad in 2020 dan die AI kan gaan gebruiken. Dus gebruik die signalen gewoon. En ik zeg het altijd, ik heb nog liever dat je me haat, maar die je inspireert van wat we doen, dan dat je daar een cool bedrijf doet, maar dat je eigenlijk niets mee doet. Een aantal mensen komen bij ons naar Silicon Valley Google bezoeken en de maandag erop doen ze letterlijk niets mee, maar ze vonden het een fantastische reis en Google cool en zo. Ja, nee, haat mij dan. Weet je, kijk gewoon wat je kunt doen. Dus behalve het digitaal zijn het algemeen, mee zijn met die tendens. Het derde zijn de maatschappelijke aspecten die Google niet inspireert. Zijn het vet, de inclusiviteit die we heel sterk op tafel zetten, de sustainability dat we hebben.
dat samenwerking en creativiteit zo belangrijk zijn, dat je innovatie behoudt in je bedrijf. En er staan publicaties voor open, een manier van werken, het nieuwe werken. Rework is een open platform waar je kunt zien, maar kijk, wat kan ik allemaal van leren? Er staan boeken over die Google beschrijven. Ik zeg niet dat niet iedereen moet een expert worden in Google, maar meer dan zelfs andere Silicon Valley bedrijven of zo. En het is niet omdat ik erin werk, het is omdat ik ook die anderen observeer. Ze hebben allemaal interessante elementen van business, maar Google heeft wel een waaier van die dingen wat maatschappelijker. Wij zijn in contact met 9 miljard mensen. We hebben 9 producten die meer dan 1 miljard mensen gebruiken. Dat geeft ons een voelspriet van de maatschappij. En we zijn ongelooflijk mee met die technologie. En dat maakt het bedrijf minstens een zeer interessant bedrijf om ideeën van te pikken. Ja, fantastisch. Ik ga dan bij deze, Thierry, jou mijn boek geven. Ah, fantastisch. Daar kijk ik naar uit. Dank je. Alsjeblieft. Ik hoop We hebben weinig over merken gesproken. Nochtans heeft dat klopt. een gigantische impact op merken. Ja, absoluut. Absoluut. Maar ik had hier nog heel veel vragen dat we niet besproken hadden, maar we hadden afgesproken om het niet te lang te houden. Dus we gaan het gewoon nog eens opnieuw moeten doen. Bij deze wil ik afsluiten. Thierry, super dank dat je er was. Ik vond het echt geweldig. Voor de mensen thuis, jullie hebben misschien al gezien dat er een hond in deze podcast zit. Die hond die loopt hier overal door het beeld. Die zit hier, die snurkt, die maakt geluid. Hij is onderdeel van mijn leven, dus hij is ook onderdeel van deze podcast. Voor de mensen die luisteren, de hond die snurkt af en toe en die maakt af en toe lawaai. Ja, het leven is niet perfect, dus ook deze podcast is gewoon uit het leven gegrepen. Dank jullie wel allemaal voor te kijken. Dank jullie wel om op deze podcast ook te raten, zodat we omhoog gaan in de ratings. Want hoe meer sterren we krijgen van jullie, hoe beter we zichtbaar zijn voor anderen. Dank jullie wel allemaal en take care. Tot binnenkort. Dag. The CARE Principle strives to become a platform of strategic inspiration and education with a focus on positive change. Check it out on thecareprinciples.com.